De Kater Sportboulevard Enschede biedt in de proeftuin 365 dagen sport op een laagdrempelige manier verschillende takken van sport aan voor jong en oud. Hiervoor zet men in op de sportvernieuwing, zoals e-gaming, padeltennis en de sportzapkaart. Met deze sportzapkaart kunnen deelnemers verschillende trainingen volgen die door de verenigingen worden aangeboden zonder dat ze verplicht zijn om lid te worden.